Ja, met sommige koers is echt niks mis. En zeker niet als het de koers van het grote koer is, de klein koers. We gaan naar een geluksgetal, 2 keer 11. Het is een vastelovensgetal en op 2 keer 11 staat een deelnemster uit Maastricht. En je ziet er al in beeld, is onmiskenbaar Katja. Hoi Katja. Hallo allemaal. Ja, du hebt weer ingezet op het vertrouwde succes van de vorige keer in het LVK. Hè? We hebben weer met die Maat Jasper samengewerkt. Ik heb weer met mijn mattie Patrick samengewerkt, ja. Ja, wie werkt dat? Ja, het is altijd gezellig. Wie Chrisse Patrick zo gek om weer een liedje voor dich te schrijven? Nou ja, meestal zijn we er al met bezig als het vorige LVK nog niet gedaan is. Beter gezegd zelfs, we hebben vandaag alweer gemaild over het liedje voor volgend jaar. Echt hoor. Dus dat wordt altijd verroerd. Ja, heb je En ooit met voor de hebben we geda- niks te doen. heb je er ooit met de gedachte gespeeld om er een coronacomponent aan toe te voegen aan het LVK-liedje van dit jaar? Nee, eigenlijk niet. Omdat ja, we allemaal zo gehad hadden, ja, nou ja, we zien er al, we hebben er genoeg geleerd van en dat is allemaal wel goed geweest. En ik denk dat we heel blij zijn als we even niet aan corona denken en even gewoon alles opzij zetten en gewoon aan vastelavond Ja, denken. dat kent de rol van muziek zijn, hè? Het laten vergeten van de ellende bij de mensen. Hè? Past dat bij dich? Ja, dat past zeker bij mij. Ik luister ook heel veel muziek, uurtjes in en de straat op. Wandelen, ja. En dat, ja, ja, het geeft toch weer een energie en even een afleiding. En ja, ik vind dat zelf wel heel fijn. Dus ja, vandaar ook dat ik tot veel er een stukje aan mogen bijdragen om dat gevoel wel vast te houden. Ja, heb ze inbrengen wat Patrick voor de schreef? Ja, in die trant dat we altijd een beetje bespreken wat we doen. Wordt er een maatje, wordt er een waalsje. Niet eerlijk gezegd hadden we 2 liedjes klaar. Ook het heel anders. En we hebben toch besloten voor de Ja, wals. natuurlijk heb ze Vooral nu. besloten, natuurlijk heb ze besloten voor de Wals. Om een plezier te doen, toch? Ja, zeker. Speciaal voor die kijk. Maar gewoon vooral in dat vastpakken toes, dat lekker zoenkelen, dat kan nog toes op de bank. Ja. En dus de basis is het geworden. En boe het zo overgeet, dan mollen we over en dan gaat Patrick aan de slag. En dan heel dik is binnen een oral guppen. Dus dat is altijd, dat moet vlot komen en dan is het ook goed. Is dat een beetje het systeem die het werkt? Eigenlijk wel. Want als het lang doort, dan komen we uiteindelijk toch met het heel anders. Hey, het liedje het zo schoon om te zien. Het komt uit voor de stad Maastricht. Ja, ik kan niks meer doen, want ze zit al in beeld, maar ik ga het voor u aankondigen. Houd je vast, hier is Katja Hens.